Goedenavond iedereen. Iets hoger. Goedenavond en welkom bij dit programma waarin u drie van onze festivaldichters zal horen lezen. En dat zijn Misha Andriessen, Maria Ferencjova en Michael Palmer. Mijn naam is Feline Streekstra en ik zal de dichters ieder kort bij u introduceren. Aangezien wij nogal een internationaal publiek hebben en om ook de dichters de mogelijkheid te geven te weten wat ik over ze vertel, zal ik de introductie steeds in het Nederlands doen, maar ook in een iets kortere versie in het Engels. Ik wil u graag vragen om uw telefoon uit te zetten. Dat is bijna verrassend dat we dat nog moeten zeggen, maar blijkbaar is dat nodig, dus graag. Tijdens de lezingen van de dichters zult u op de achtergrond of op het grote scherm kunstwerken zien uit de Poetry and Art manifestatie. Dat is een tour die dit jaar alweer voor de 6e keer georganiseerd wordt en brengt u langs 25 Rotterdamse galeries die zich bij deze manifestatie hebben aangesloten. En tot en met morgen kunt u de tour nog volgen en inschrijven kan hier in de foyer. Dan de eerste dichter en dat is Misha Andriessen. Het kunstwerk dat u nu ziet is een licht zelfportret van Twan Horvers te zien bij Galerie Phoebus. Andriessen debuteerde in 2008 met de bundel Uitzien met D, die bekroond werd met de C. Buddingprijs het jaar daarop. Vorig jaar publiceerde hij zijn derde bundel, Dwalmgasten. In de poëzie van Misha Andriessen is betekenis nooit eenduidig. Zijn gedichten zijn open, lijken nooit antwoord te geven op de vragen die zij zelf oproepen. De verwijzingen naar bijvoorbeeld mythologische verhalen of figuren geven de lezer verbanden om uit te pluizen. En tegelijkertijd zal er voor sommige lezers een deel betekenis ontsloten blijven. Het niet direct tot de kern kunnen komen dwingt tot nauwkeurig lezen en herlezen. Dit betekent echter niet dat de poëzie van Andriessen afstandelijk of volledig abstract is. Vaak gaat zijn werk uit van alledaagse situaties, herkenbare relaties zoals die tussen vader en zoon. Deze personages bevinden zich in een oneindig groot universum, waarin verval en nutteloosheid alom aanwezig lijkt te zijn. Het is het kleine herkenbare wereldje dat zij opbouwen dat alle betekenis draagt. In het derde deel van zijn gedicht Actaeon schrijft Andriessen: je loopt. Er is niets in het donker van het bos dat je niet kent. En ook nu zilver bijgelicht niet eerder zag. Je kunt de ogen sluiten en thuiskomen. First up is Misha Andriessen from the Netherlands. His debut book of poetry was published in 2008. In Andriessen's poetry, meaning is never unambiguous. His poems are open and never fully seem to answer the questions they raise. The reader can explore all the references to mythological stories or characters, for example, but there will most likely always be meaning that stays hidden. The poems force you to read and reread carefully. This does not mean, however, that Andriessen's poetry is merely abstract. His poems often are placed in everyday settings or speak of familiar relationships, like the one between a father and a child. This small, intimate world created within a large, often hostile or seemingly meaningless and chaotic universe holds all meaning. In the third part of his poem, Actaeon, he writes, "You walk. There's nothing in the darkness of the woods that you don't know. And even now, lit silver, have not seen before. You could close your eyes and find your way back home." Please welcome Misha Andriessen. Dankjewel en goedenavond. Net. Zegt de vader, spring. Vang je me? Vraagt de zoon. Vertrouw me maar. De zoon op de kast aarzelt, springt, wordt opgevangen, klimt terug op de kast. Nog eens? Nog eens, zegt de vader. De zoon springt, valt hard op de grond. Je ving me niet, schreeuwt de zoon. Waarom? Ja, zegt de vader. Waarom? Dan Actaeon, in drie delen. Actaeon was een
prins die bij toeval de godin van de jacht, Diana, betrapte toen ze een bad nam. Daarmee had hij het taboe geschonden. Je mag een god niet bloot aantreffen. En hij moest daarvoor worden gestraft. En Diana doet dat op een nogal vrede manier. Ze verandert hem in een hert. En hij wordt door zijn eigen jachthonden verscheurd. Actaeon 1. Lam op tafel. De mannen in de kamer lachen en verraden hun aanspraak op de voorraad wijn en sterk. De bedienden hebben het pand verlaten. De meisjes het laatst. Een plichtsbesef groter dan de overtuiging. Iemand fluit, iemand slaat. Het duizelt hem. Koest, roept hij. Is klaar het te herhalen. Maar ze gehoorzamen. Omringd door die onmiddellijke stilte is hij meteen terug in de kamer. Wrijft zijn ogen uit. Dwingt zich verder te kijken. Verder te gaan. Hij klapt in zijn handen. Loopt zonder om te zien. Ze zullen hem volgen. 2. Hij had het eerder moeten zien om het te kunnen zien. Zo naakt dat zij tot een wezensstaat weerkeert. Maar het zal haar heugen. Nu hem de voorstelling van haar ontglipt zoals... Ze is niet meer zo. Scherpe klauwen schuilen samen in haar vacht. Die nu haar naakt zijn verheelt. Ze brengt zijn ogen, zijn trekken in. Sint juist omdat zij niet ongevoelig is. Op wat nog zinnelijker zal zijn dan wat hij net dacht. Een schim waarin niemand hem zal herkennen. 3. Je loopt. Er is niets in het donker van het bos dat je niet kent. En ook nu, zilver bijgelicht, niet eerder zag. Je kunt de ogen sluiten en thuiskomen. De bomen, de struiken, de verse afdrukken van hoeven in het zand. Het is niet meer ver. Rustig, jongens. De roedel bespringt je. Je lacht. Kalm maar. Kijk dan wie ik ben. Kruis. 2 schaduwen. Hij opende de deur, deed zoals hem werd gezegd, zijn schoenen aan. Liep mee met de dampende jassen, accepteerde de sigaret, de plek op de achterbank van de stationaire wagen. Geen 10 minuten later stond hij uitgekleed in een kamer. Haalde zijn handen voor zijn kruis weg. Draaide zich op hun verzoek naar de muur. Voelde toen hem dat werd gevraagd. Hij was glad als glas, maar donker. Dat was het. Ze gaven hem zijn kleren, bleven kijken tot hij aangekleed was. Keerde zich nog even om, als wilde hij zeker zijn dat zijn vertrek geen vergissing was. Liep het pand uit, nam stil een weg naar huis. Waar hij de deur vergrendelde, gejaagd stekkers uit stopcontacten trok, voorzichtig naast zijn nog slapende vrouw in bed kroop, zich in een deken rolde, vroeg of het licht uit mocht, alsjeblieft. 4. De volgende heet Portaal en gaat over Wim Brands. Vader stond buiten voor de deur. De zoon stuurde hem weg. Wachtte lange dagen tot hij terugkwam. Verjaagde hem telkens opnieuw. Maar keek bij elke terugkeer langer. Prentte zijn trekken in. Als zocht hij tenslotte iets om zich te kunnen herinneren. De
Toen vader toch weer op het tuinpad stond, schoot hij ogenblikkelijk zijn jas aan. Ging naar buiten. Trok de deur achter zich dicht. Ze liepen samen op. Kenden de richting. De volgende heet Vogelkoning, maar waar staat hij? Ja. De Vogelkoning. Het zijn normaal jonge jongens. In de lente verlaten ze hun huizen. Hals over kop, alsof iemand hen riep. Wie overleeft, herinnert zich niet wat het was. Het zachte wieken van wijd uitgestrekte vleugels. Een stille roep, zoals stenen zingen in de hoofden van krankzinnigen. Van sommigen zijn de vaders eerder gegaan. Er is geen kaart, een richting, geen route. Soms komt er een aan, keert terug naar waar hij eens vertrok, vertelt het na, vervormd, gehavend, kleren tot op de draad kapot. De blik spreekt louter waanzin. Een arendsnest op de rotsen. Weggedraaide ogen. Paarse lippen. Heel het gastpad afgedwaald om weer hier te zijn. De mare wil dat ze luisteren. De verantwoordelijke. Als luipaarden liggen mannen op de koude marmeren vloer. Ze zijn naakt en kaal en eerlijk. Ze komen met mijn neus uit. Ik roep de verantwoordelijke. Ze komen. De verantwoordelijke, morgenochtend hangen ze. Het zal mij benieuwen, mompel ik. Maar ze hebben ze gevonden. Jonge mannen. Mooie jonge meisjes. Worden vast naar de binnenplaats geleid. Zullen iets uit een handboek roepen. De blinddoek weigeren, alsof dat iets bewijst. Dan is het woord aan mij. Eén woord en ze zijn vrij. Mijn macht is even grenzeloos als mijn vervreemding. Maar het gaat niet om mij. Recht. Ik hoorde dat we omhoog gingen. Zonder dat ik daartoe opdracht gaf, zetten mijn voeten zich schrap. De twee mannen achter me pakten mijn bovenarmen, duwden me voort. Blind vonden mijn voeten de treden. Ik stribbelde tegen, werd opgevangen, als doodgewicht opwaarts gedreven. Helemaal boven op de toren, ik hoorde het, aan de opgewonden stemmen uit de diepte. Een verte die ik schatten moest en ergens al kende. Zoals ik vanaf de allereerste stap op de stenen trap hun plannen al doorzag. Ze dreunde de verdenking op. Ik ontken, zei ik. In de wetenschap dat het me niets brengt, maar wat brengt het jullie? Gun me de eer zelf te mogen dalen. Naar hen die daar staan te joelen, zonder wet, die dat voorschrijft. Ze grepen me steviger vast. Zonder wet hadden we je meteen doodgeslagen, zei een van hen. We hebben juist jaren gewacht op de wet, zei de ander. Denk eens hoe het hier anders zou zijn geweest. Ik ben het daarmee fundamenteel oneens, zei ik. Vanzelf, lachten ze. Ook daarin voorziet de wet. En tot slot, affirmatie. De broer. Het stelt niets voor, dit gewicht. Achteloos ben ik weggedreven van waar ik getuige werd. Ongewild leerde dat alles van belang bovenkomt. Vanzelf, met gemak, tors ik de last van kroon en stam. Ken honger nog dorst.
Heb mezelf verborgen in het hart van de vlammen en bloesem zal bloeien in het vuur. De zon schijnen in de avond. Wanneer geen vogel zingt, zal de berg nog stiller zijn. Ik ben nu hier. Heb geld in mijn zak, geen gebrek aan niets. Zal op deze stronk eindeloos stilstaan. Terwijl het hout wordt verzaagd. Zaagsel pulp wordt. Voer voor hoogmoed. Achter de schuur blijft hij bewegingloos in de vastbesloten greep van de vader. Een keerwoord. Laat hem los. En hij blijft staan. Wanneer ik dadelijk durf te kijken, zal het zijn zoals hij heeft gezegd. Wat laf is en zwak, bekent zich vanzelf. Geen reden om te schreeuwen, zegt de vader. Toch vraag ik me af of wat ik verlang wel in je macht ligt. Wat stelt het voor, dit gewicht? Het staan op zich vraagt niets. Ik groei zonder moeite uit mijzelf, tot straks een schemer aanschuift die zoveel omvat dat hij onmogelijk alleen door mij kan worden voortgebracht. Hij staat naast me. Wat doet je denken dat je het nu wel kan? Om beurten knijpen we onze ogen dicht. Draaien onze ruggen naar de vader die ons hier heeft gebracht. Belooft niet weg te gaan. Eer één van ons niet meer op zijn benen kan staan. Het tijd is een steen te pakken. Zijn slaap te vinden, toe te slaan. Voortaan bestendig te blijven. Ongeacht of iemand het opmerkt. De potentie herkent van de leegte. Een leegte die afwijkt, niet even wezenloos opkijkt. Het trillende spiegelbeeld van boezemwater waarin niets nog van wie daar zo even. Juist iemand die niet onverschillig is, zoals ik, instapt, vaststelt, pal staat, doorzet. Wanneer vermoeidheid en wilsgebrek zich aandienen. Scherpe snavels niet te hechte gaten hakken in de huid. Regenwater, vogelstront, de blik vervuilen. Hoe ik knielde. Zij opkeek. In mij landde toen eerst de gedachte dat er geen reden was waarom ik niet had kunnen verdwijnen. Wegblijven. Ik hem redeloos volgde al die tijd. Het bleek zomaar te bestaan. Ik zag het meteen. Herkende het verhaal dat zich nu om mij vormde. Zoals mij was gezegd. Door hem. Die ik zelf. Die ik nooit meer terugkreeg. Eindeloos naliep. Tot ik mijn stek innam. En hem zag. Mij verbeeldend dat zijn hand die van haar vond. Toen ontvluchtte, hij zich doof hield, haar nog eens vastgreep, zich verbaasde over hoe futiel haar verzet. Ik was het die haar stil in mijn armen nam, bakerde, toen voorzichtig teruglegde, opstond, in de verzengende hitte weerkeerde, een plaats gewezen kreeg. Alsof het altijd al alleen ik was die hier had gestaan. Ik altijd al alleen hier had gestaan. Uit mezelf was gegroeid. Een schemer die daar opdoemt. Nog steeds? Nog steeds. Haar gave zal blijken het kunnen zien en te blijven kijken. Wat zich aandiende met al haar erbarmen en onschuld te zien, alsof het voor het eerst, dat moment van herkenning, zich bekennen met een gebaar en ik zal geduldig wachten tot mijn uitgestoken armen uitlopen en omwingerd raken. Of leeg zijn, wegkijken, amok maken, een steen en slaap zoeken, toeslaan. Want het stelt niets voor, zo'n gewicht. Moeiteloos houdt hij dit vol.
ziet zichzelf trillend opkijken. Een kind nog, uit het doezelende water, waarin vorm niets voorstelt, alleen voorhoudt, fabelt. Een vaderkreet ver boven hem. Het lichaam kan niet worden gevonden. Een poos cirkelen de vogels waar het gedacht is. En wanneer ze weer weg zijn, verschijnt wat daar moest zijn geweest. Hoe dan de spiegel open splintert, zij opstaart en zo goed als levend lijkt in het water, dat haar verstilde lijf heeft opgeëist. Dit staan vraagt niets, de kroon, de stam, wat stelt het voor? Een leegte voor de verandering, uit zich brekend. Hij was nooit alleen, staat hier op zijn stronk, stil. Tot bloedens toe beraden, zegt hij mij nu na, kalm. Maar kijk dan wie ik ben, alstublieft. Dankjewel, Misha. Het werk dat u nu achter mij ziet is van Jelle Rietveld uit de serie Stimuli. En dat is te zien bij Galerie Zik Zerp. Dan nu de volgende dichter. En dat is de Slovaakse Maria Ferenčová. Als docent filmgeschiedenis en in het bijzonder documentaire is zij verbonden aan de Academy of Performing Arts in Bratislava. In haar poëzie is de kennis en liefde voor het filmisch vastleggen van de werkelijkheid ook te herkennen. Haar gedichten zijn nauwkeurig en vaak uitvoerig in hun beschrijvingen van situaties of locaties, met oog voor ieder detail. Zoals in haar serie getiteld Foto's, waarin tegelijkertijd een ander belangrijk thema in het werk van Ferenčová naar voren komt. En dat is het moederschap en de relatie tussen een moeder en haar kind. In haar meest recente bundel, Immunita, voegt zij een nieuw thema en element toe. In deze bundel maakt zij veelvuldig gebruik van medische taal en promoveert deze tot poëzie. In een context van ziekte en zieken schetst Ferenčová portretten van personen die ondanks de afstandelijkheid van het taalgebruik intiem aanvoelen. Zoals in Anamnese, waarin zij schrijft: is bij volle bewustzijn, open voor contact, gedesoriënteerd, gebruikt vulgaire taal. Na 14 dagen hospitalisatie, gestabiliseerd, gemoed opgewekt, reageert uitstekend op medicatie. Vanmorgen overgegaan in ambulante zorg. En hoewel deze beschreven gevallen individueel lijken te zijn, zijn specifieke benoemingen of namen afwezig. Soms wordt er gesproken over een zieke, soms vanuit de zieke ik-persoon zelf, waardoor de gedichten ook een algemener en herkenbaar beeld voortbrengen. De gedichten dringen onze wereld binnen. So next up is Maria Ferenčová from Slovakia. She teaches film history and theory of documentary at the Academy of Performing Arts in Bratislava. This interest in and knowledge of film and how this medium captures the reality of the surrounding world can also be seen in her poetry. Her poems are detailed in descriptions of situations and locations. In her most recent poetry book, Immunita, she turns medical language into poetry. In her poem, Case History, for example, she writes, "She's conscious, capable of communicating, disorientated, using obscenities. After 14 days of hospitalization, stabilized, mood lightened. Response to medication, excellent. This morning, released to outpatient care." And even though these cases described belong to an individual, names are not mentioned, and sometimes the poems speak from the patient itself. The specific stories become more general and relatable. The poems can enter our world. So please welcome Maria Ferenčová. Good evening, and thanks Poetry International for having me. I will start with case history. Anamnéza. Otec zomrel v 37 rokoch na chorobu srdca. Matka žije, syn zdravý, anamnéza z psychiatrického hľadiska bezvýznamná. Bežné detské choroby, nelieči sa, lieky neberie,
Pred 7 rokmi operácia brucha. Vnútorné zranenie po bodnutí nožom. V slobodnom povolaní. Inak čašnička. Žije sama, toho času na ubytovni, fajčí 10 cigariet denne, pije 2 až 3 litre vína za týždeň. Na svitaní ju susedka našla na balkóne polonahú, vyklonenú cez zábradlie. Kričala, že konečne nastal čas. Je pri vedomí, kontaktná, dezorientovaná, používa vulgarizmy. Po 14 dňoch hospitalizácie, stabilizovaná nálada prejasnená, výborne odpovedá na liečbu. Dnes ráno prepustená do ambulantnej starostlivosti. Meteor. Pripravili sme ti strašnú smrť. Nechali sme ťa klpčiť sa so šelmami. Mysleli sme si, že si jednou z nich. Dovolili sme ti skrížiť mliečne zuby s ihličkami, lastúry mechých nechtov s pazúrmi. Naše predlženie, rúžová nit zauzlená v živom klopku chlpov, šliach a pružných kostí, uprostred umelého pralesa, ktorý treba trikrát denne zalievať, aby sa nezmenil na pustatinu, ako bol doteraz. Pokojná, nenápadná chvíľa zauzlenia. Skok do ticha rytmizujú iba milióny cikád. Posledné úvahy 6-ročného. Kto vystrihol slnko, aj keď páli? Kto nám ho neunavne ponad hlavy posúva? Kto si po oblohe púšťa meteóry? Je svet taký, aký ho vidím? Som naozaj tým, kým si myslím, že som bol. Slapové javy. Jednoducho vyšli z lesa. Celé stádo pomaly vykročilo k mestu, kopítka klopú na asfalt, autá sa rozostúpia, vylejú sa z ciest. Srny a srnce zamierili k domom. Pokleknú pred bránami, skladajú tela na trávniky, chodníky, vozovku i križovatky. Monotónne blačia, no odvracajú hlavy, ak ich chce niekto pohľadiť. Každý deň nové a nové druhy strácajú plachosť. Prichádzajú k nám, hľadia nám do očí, vedú nás k moru. Bez strachu spolu prestávame dýchať. Späť. Všetko sa zdá byť v poriadku. V Lublinskej ješive opäť študujú rabíni, hoci židovskú štvrť nechali zrovnanú zo zemou. Vlaky chodia viac menej na čas. Dá sa spoliehať na hlásenia i na príchody taxíkov a podzemné chodby sa rúcajú len raz za 100 rokov. Už mi takmer nevadia smradlavé kupé a pri pohľade na pradávne, mohutné, lôžkové vozne so záclonkami sa dokonca poteším. Usadím sa oproti skautke v umelinovej sukni. Na boku sa jej črtá pečať na parovačej žehličky, vyhno hrot i zreteľne vykreslené bodky. V polospánku už neviem rozlíšiť, či niekde za mojim chrbtom práve dosadá na lavicu obrovský zadok alebo sa vlak začal konečne rozbiehať. Prekvapí ma iba to, že bociany skutočne hniezdia na komínoch alebo v vysokých stĺpoch, presne ako v rozprávkach. Fotografie. Krajina mapa. Domy rozmetané po okolí, alebo celkom spláchnuté. Zvyšky námestí, križovatky s dokonalým povrchom, dôkladne vykreslenými pruhmi, čierna, biela, ani stopy po krvi, opustená stavebnica, len cesta sa vpíja do blata, alebo blato oblizuje cestu. Chlapčiatko stratilo záujem. Loptou už dribluje na inom ihrisku. Tisíce pramienkov, bystriny, prítoky, bežia po skalách, mohutne ju napredujú, hučia, ak sa potkneš, najskôr ťa obídu ako okruhliak, dokonca niekto zastane, zahatá prúd, ďalší už preskočia, potiahnu, prejdú po podupu, o čo si ďalej šikmo dolu v červenej pálave, jediná kvapka sklzne trubicou, dopadne na kameň, odskočí, zasičí, zvisne sa, vyparia po ceste, drsný a suchý jazyček oblizne mi ruku. Ešte. Niekde na okraji vnímania sa litosferické dosky na sekundu pohnú. Chrbát sa vystiera, stavce praskajú, posunie sa zem, obriňa zazýva a čo do útrob napadá, to bez váhania strávy. Krajina, pohľadnica. Kontajnery, škatule, vrcholky domov zaryté v hline. V obrovských prasklinách chodníkov čelia nájazdom zberačov už iba dosky, papiere a tehly.
Na prázdnom priestranstve ostali dva stromy. Nebeský pokoj, alebo takmer nebeský. Na katedrále bez veží sa trosky stále ježia ako vlasy. Sme hodinári. Ja a môj malý syn. Má dva budíky. Vraví, chcem, aby tieto budíky boli vedľa seba. Tento bude vedľa a tento seba. Tvoriť svet zo slov. Z ničoho. Krajina kulisa. Kedysi honosné budovy, paláce modernity, vysoká železničná centrála s povybíjanými oknami, stanica, hotel, obchodný dom, nemocnica, na kopci vila, obďaleč sídliska, kartóny, betón, sklo, popraskaný bryzolit, sadnuté múry, nánosy nečistôt, kostry miest pri veľkom priestore. A hordy vandalov na nízkych koníkoch obsadzujú vzdialené pobrežia, veď je kam putovať. Stále je čo jesť a všetko staré sa predsa dá dohľadať v archívoch. Ale kto by to už hľadal? Nie všetko je márne. Občas sa tráva zachveje, riasy sa zdvihnú a podhalia pohľad. Dívaš sa na mňa. Vidíš ma? Dnes sa mi vlasy nezosypú do čela. Frontálny záber nezruší rýchly strih. Neschovám sa zase na za monitor. Dnes spočinieme na osi našich pohľadov vo výške očí. Netreba vždy chcieť dôjsť až do neba. A prenesieme pohľad spoza stola vedľa, do spálne alebo na koberec. Sliznice, klky, tkanivá, bunky, cytoplazma, vlákenka, zriasené hluky, šmahom ruky rozvrátený svet. Podstata zostáva nemenná. Jeden organizmus pohlcuje iný. Vystaví paláce na jeho základoch. Hemoragický šok. Štúdium obsahu nočníka, vonkajšie príznaky, vpadnuté oči, sucho v ústach, malátnosť, mdlý úsmev, bez úsmevu, alebo celkom bez príznakov. Náhly pád zo schodov priamo do komy. Potrhaná, porezaná, rozkrabaná pokožka aspoň dovoluje sledovať proces hojenia. Nepočujem, či sa mi vnútri trhajú vlhké nitky. V panike pozorujem kožu. Musí predsa odrážať, čo sa deje dnu. No mikrosvetu odpovie makrosvet. Ďalšie mestá sa kdesi v diaľke s dunením a bez odporu zrútili. Vinieme sa k sebe v starom dome, keď ním otriasajú stavebné práce v podkroví. Skrývame sa za dvojité sklá a hrubé múry pod stropom, čo nadnáša už iba preteplený vzduch. Detskú postielku sme prirazili k našej, aby sme sa cítili bezpečnejšie. Kým vietor kmáše otvorenú strechu a kým ju slnko bieli ako trepanovanú lepku už storočia mŕtvého pacienta. Spíš. Prach na nábytku sa ani nepohne. Parkety nevrzgajú. Aj náš syn ešte spí. Len na stenách, medzi hračkami, v knižnici, aj pod kredencom, v kúpeľni, za práčkou, vedľa pohovky a na okennom ráme, zúrivo, neúprosne, tikajú jeho hodiny. Thank you. De laatste dichter van dit uur is Michael Palmer uit de Verenigde Staten. En u ziet hierbij wederom maar een ander licht zelfportret van Twan Horvers. Palmer heeft als vertaler poëzie vertaald uit het Spaans, Frans, Portugees en Russisch. En zijn eigen werk is in 25 talen vertaald, waaronder in het Nederlands, waarvan op dit festival een verzamelbundel gepresenteerd is, met de titel Beloftes van Glas, samengesteld en vertaald door Tom van der Voorde. In zijn 10e elegie uit Elegieën voor zuster Satan, de serie die u vanavond zal horen, die hij straks zal lezen, schrijft Palmer, zuster Satan verklaart, wanneer poëzie zich zonder woorden heruitvindt, zal ik de eerste zijn om te luisteren. Palmers werk zet vaak de macht en onmacht van taal en mogelijkheden van de talige vorm van representatie centraal. Bijvoorbeeld in ekfrastische gedichten die een bepaald kunstwerk oproepen. Of gedichten op basis van dansuitvoeringen. Maar ook is eenzelfde soort uitdaging van de taal te herkennen in gedichten die gaan over de realiteit, de soms rauwe realiteit van chaos, oorlog, in zowel het recente verleden als die van nu.
Uit Palmers eerste elegie. En achter de beslagen ruiten de eindeloze allee van door de bliksem getroffen bomen. Ze fluisteren, gebroken woorden, opdat niemand hen begrijpt. Al die mooie namen, zuster, oneindige namen, rollen van de tong. Het proberen te benoemen van de doden en het leed, maar ook het verwijzen naar grote maatschappelijke vraagstukken, weet Palmer echter ook altijd lyrisch te verweven met het persoonlijke en het intieme. The third poet in this program is Michael Palmer from the United States. He has worked as a translator of Spanish, French, Portuguese, and Russian poetry, and his own work is translated into 25 languages. In his 10th elegy from Elegies for Sister Satan, the series he will read tonight, he writes, "Sister Satan declares, when poetry reinvents itself without words, I will be first in line to listen." Palmer's work often revolves around words and language as a form of representation. In ekphrastic poems that conjure up a work of art, or poems based on dance performances. But the idea of challenging words and language can also be found in poems that speak about the reality of the world around us, which can often be a world of chaos, of war. In his first elegy, he writes, "And beyond the fogged windows, the endless allay of lightning-scarred trees whispering fractured words for none to understand. All the beautiful names, sister, the infinite names roll off the tongue." The act of trying to name the dead and verbalize the suffering, referencing great social or political issues, Palmer always lyrically fuses with the personal and the intimate. Please welcome Michael Palmer. Okay. These elegies came directly out of a book that is available here called The Laughter of the Sphinx, and they're kind of an extension of that. First elegy, singing is prohibited in this cafe, torture is permitted in this cafe. I'll have a double thank you in three-quarter time. Sister, may I call you sister, you, almond-eyed, unsmiling in this ever-changing light that cloaks the feral world. These dancers, do you know them? Do they think as they glide and spin of what is to be and what has been? Do you know their names? And if so, do their names change from earliest hours to late and day to day? Do their wounds show as they mimic the music's path? Sister, I apologize, but I must ask Hiroshima, Nagasaki, Abu Ghraib, Oradour, Terezin, Deir Yassin, Veldi, Vorkuta, Magadan, that waltz, that dance, among the cafe candles and beyond the fogged windows, the endless allée of lightning scarred trees whispering fractured words for none to understand. All the beautiful names, sister, the infinite names roll off the tongue, innumerable as the stars that frolic in the sea. Second elegy. Sister, is it not time for us to learn to speak now that the infernal machines have captured the breathing word? Now that drones fill the sky over Santiago de Chuco, Central Park, and Unter den Linden? Is it finally too late in this welcome winter rain to cross the singing bridge to that place where memories of the future bend like cypress limbs under ancient snow, where the plague years melt away and the shrill voices of children explode from the mist with nothing but pain and praise to sing, as if one and the same, like two bodies joined in a last embrace? And these cypresses,
ministers of mourning, how is it we applaud them in their grace? Third elegy, the clock is a fiction, dear sister, yet we live within it. Sister, its arms are ours, and the fiction is as real as a rose in the steel dust. And you will recall, dear sister, that each of us is the sum of the two preceding numbers in the talismanic series, and that this ever-expanding, radiant, and more than perfect spiral will swallow us. So said, was it Zoroaster from a distant cliff, his spider arms outstretched on the face of a death's head clock? And it is there, within the span of those arms, that we recall what we were not. We were not what we thought to be and to become, not the architects of desire, not the thieves of fire, nor gardeners, nor plumbers, nor workers in steel, only the painted puppets of parallel lives, only the uninvited guests, ghosts at the beggar's banquet. Elegy for whom or for what? We watched the frothing tide gather time in, and it meant nothing at all to us then, or at most some spare thing that could not be freely said, a wound of salt-laced water and a gasping mouthful of sand, while deaf to those measures which draw us together. Fourth elegy. At last, the perfect weather is unending, even as the ice storms prove unending, even as what was once eternal departs like a brief smile, as we swing from life to life like sad-eyed clowns in white face and baggy pants, balancing on red balloons between the simultaneous worlds, the parallel worlds we have yet to name. Sister, did the lords of war once offer you a name? Was it the same one they offered me at the point of a gun? Did we then live on telling unspeakable tales over 1,001 unending nights? Lift the ice and the sun to your lips, sister, and to mine, and sing the words between the lines. Fifth elegy. Oh, body, where are you going? Body of the earth, lost double, lost copy of the body, mute body of yesterday in tomorrow's shredded cloth. O body, where are you going in the fog of the body, in the mist of thought, in the body of another known and not? O body, have you watched the Dioscuroi dance as one body and two on the quantum tips of fire, while an ensorcelled earth spins below? How many languages, how many limbs are scattered along the roads of this earth? How many sounds meeting their anti-sounds? How many books burning to light the way? How many pure believers to shatter the icons of the pure believers, while the ensorcelled earth spins on a turtle's back? Our jaws churn to emit a song that will retune the body, return the body, dear silent earth gone where? Sixth elegy. Here, sister, it can be said that goodbye means hello, day, night, far, near, here, where the rivers run uphill and the clouds lie still, and your shadow, ghost sister, emits an incendiary light. Sister, we have ridden the mute centaurs and firebirds round and round in the dark, and slowly learned to spell without words, gauge the ebbs and swells of the untellable tale.
praise the infinite, nameless tellers of tales, swaying from the poplar's limbs. The wind belongs to them. To us, the breath, the frayed thread, the turn and return of the juggler's stolen song. Nothing to know, nothing to tell of the now and the then after all. I see the world is mad, sings Kabir, who knew neither ink nor pen as he wandered the islands of this earth, where up is ever down and song has no sound. Seventh elegy. And it has a begins with a little epigraph from Nishita Stanescu. Again, we are ourselves no more. Our bodies, sister, such as they are, almost touch. But transparent as they are, we pass through one another as if on the way elsewhere, on the way as if. Sister, I've lost the thread and need to begin again. For days, no words have come, none to say elsewhere, none to say body, none to say begin. Sister, I saw three children hanging from a tree, their slender bodies tilting in the breeze. Why three? Did poem or war or dream place them there? Mad poem, mad war, sober dream. I saw a house of ink-dark glass and Minerva's owl flying backwards towards that city with a future never to be. It's there we learned those countless lessons about falling, night falling, and the inner sky, it too falling, and the masters of doo-wop, techno and ska, of tone row and dice throw, and the angel-winged messengers of utopia, their showers of light and open-tuned guitars, the green dancer in her flesh-clinging mist, Flora and Kiki and Madame X, glistening Ava, fading echo, and silently the anti-Icarus falling among the concrete cliffs, his welcoming arms outstretched. City of conjurers and crumbling gates, mute buskers and alphabets aflame. Sister, your match perhaps that lit the paper path of names. List I found inside your eyelid that one brief afternoon, knowing no more where we begin or where we end. Eighth elegy. Los caballos en el aire, the horses in the air. In a digital dream or on the silver screen, invisible sister said, whenever sperm pours from my breasts, I am forced to ask, what sort of fountain is this? Child of empire, child of sarin, child of the atom split that I am, split in half that I am in a chemical dream, or on the silver screen whenever black ink seeps from me. I am forced to ask who has been entertained by what they have heard and what they have seen. Child of phosphorus, raining upon rooftops, ancient child of the archive, its filtered light, its dust, in which desire surges and sleeps, and where the horses, los caballos, of my splintered nights, los caballos en el aire, what need of earth lift slowly through the dust, slowly rise. They have no need of time. They have the madness of horses in their eyes. They slowly rise. They encircle. They turn and return. They entertain as if the music were their own. There is no end to it. They have the madness of horses in their eyes, the madness of the archive where I reside.
ninth elegy. All elegy is fragment, sings the crazed sister, as she hurls wine glasses and dinner plates from her apartment window, the remains of a meal still upon them. Her clothes follow. Every figment is real, sings the naked sister, the now naked sister, contemplating the body that was, the one that is, and the one it will become. Afloat in the air, the clothes and the hours soon follow, both first and final, until none remain, neither minutes nor seconds to count out loud. And always in the air, the horses circling, prisoners of air, their songs heavy as air, light as a stone of bright quartz. They too are ensorcelled, these horses, and she watches them slowly falling. Falling, she watches them. Who hears her calling? Tenth elegy. Sister Satan declares, elegy is liquid, no, it is air. Sister Satan declares, when poetry reinvents itself without words, I will be first in line to listen. Declares that when sex reinvents itself without the flesh, I will be first in line to make love. Asks SS, and were I to lower myself by taking up the pen, what then? For one must lower the hand to lift the pen. SS declares, in the lost hours of night, the truth of my thoughts comes alive, only to be extinguished before day arrives. So an ocean of chemical waste has spread across my desk. What to make of its beauty? Sister Satan declares, the forged elegies are home to me. We drop them from helicopters into the sea. Declares, I have hidden a rose upon my person or within, and within the rose a homespun mourning cloak, and within that cloak nobody that you know. Sister declares, I have not spoken of my village, my underworld, the comedians and cosmologists who gathered there, ecstatic and vacant-eyed, to toss now worthless coins into the river of the fathers, if that was its name, on the eighth day of each week of the 13th month of the year. I loved then the names of the trees, the holly, the copper beech, pin oak, and home oak, ailanthus, chestnut, slippery elm, and winged elm, red maple, choke cherry, paper birch, red alder, dogwood, stone pine, Scots pine, mountain pine. Though in truth, Sister Satan admits, I can name none of them with certainty when I see them. And in truth, Sister Satan declares, the words I am using here to speak of myself, I might just as well use to speak of a tree, or of a physicist undressing time by means of light, a solemn infidel like myself, ambling along the banks of the filthy Tiber under a swerving cloud of starlings at dusk. There, more than once, have I sung the four last songs to an audience of none, have sung and been sung. And if, as well, I celebrate too much the devil's trill, as some would claim, it is what rings in my aging ear. Hands, throat, and tongue no longer my own. Sister Satan declares, that semen stain left somehow upon me lingers like the scent of hashish in a steamy room, whose space at once expands and contracts like elegy annihilating the past, that stain shaped like the angel of history's isolate tear, while kind Sasha in Petersburg slips the eye
of an almond into his mouth. And sweet Elena serves us wild garlic from the mountains and passes me a forbidden cigarette with a wink. And with any luck, we confound the agents of grief. Eleventh elegy. I was blind then a thread, then an effigy sledding toward the sun. Then a child falling unnoticed through space and into the sea, a painting of the sea an abecedarian. It did not save me. Dear sister, your sisterhood didn't save me, didn't ease me. Sister, may I still whisper us into the evening for a walk by the sea, even if we are centuries or light years apart. As we walked near the Tiber that time, laughing like fools at the ruins, clasping screen memories to our breasts and swallowing heavy metals from the Book of Songs, cobalt songs, chromium songs, cadmium songs, antimony, mercury, zinc, and always just then, some listener would inevitably complain, you have gone too far, sailed too far. And where, pray, the elegy? Where the hanged man, the knight of wands, the sun? Where the downbeat, and once again, the elegy? And where, sister, the aged pair, bent ear to ear, and where now the poem so-called, the noetic poem, the poem of unknowing, meant to be placed here, stumbling along this path near the Tiber, and where the words of summoning? The sea, an abecedarian, a palace of memory, declares the poem, so-called, while dealing out cards. Hierophant, Knave of Hearts, Higgs boson, ancient cards dealing themselves, sister. Pardon this interlude. I have come about it by chance. Today, as ever more each day, the innumerable bodies adrift in the sea. Who will count them? Who claim them, these particles? Sister, you once said, it is what it is. Once said, you must change your life. Once said, words don't mean anything. Once said, you must wait. And I waited in the alphabet's shadow, waited in the half-light for eyes to turn from gray to green, for the words to reveal their names, waited for the cicadas and the nightbirds to speak. In this world, with its two suns and two moons, perhaps desire and grief are the same. Who will count? Who will claim? Thank you. Thank you very much. Hiermee zijn we aan het einde gekomen van dit programma en de programmering van deze avond. Veel dank natuurlijk aan de dichters, Misha, Maria en Michael voor hun voordrachten. Dank aan u voor uw aanwezigheid. Veel dank ook aan de vertalers, waarvan er twee ook aanwezig zijn vanavond. David Kolmer, Jana Beranova en Tom van der Voorde. Wilt u meer van deze dichters of andere festivaldichters lezen, dan kunt u terecht op onze website poetry.nl. waarop gedichten van alle dichters in Nederlands en Engelse vertaling te lezen is. Daarnaast is er de bundel Ik is niet één, waarin van elke festivaldichter een gedicht in originele taal en Nederlandse vertaling staat. En ook essays over het festivalthema Ik en beeld uit de Poetry in Art manifestatie. Van Maria Ferenchova is er ook deze bundel uitgegeven door Poëziecentrum, waar zij de afgelopen twee dagen ook was in België. En deze is gratis te verkrijgen met Nederlandse vertalingen door Jana. En die zijn in de hal bij de balie liggen ze. En Harry Mann heeft ook eenzelfde soort boekje met Nederlandse vertalingen.
Voor poëzie in de derde dimensie kunt u terecht in de Rotterdamse Schouwburg. Vanaf vandaag zijn we daar van start gegaan met het VR-project Cape Drop Dog. Met een virtual reality bril ervaar je de teksten van dichter Tonnes Oosterhof in de derde dimensie. En ook in de Rotterdamse Schouwburg zijn er workshops van de 3D Poetry Editor. Dus neem vooral een kijkje al daar als u morgen nog in Rotterdam bent. Ik wens u voor nu nog een hele fijne avond en een mooi festival toe. Dank u wel. APPLAUS